Jezus, waarom raas mijn maag aan nou? Ik is honger. Dus wacht, er waren niks om te eten. Wacht, laat ik kijken op die marketplace. Misschien kan ik iets verkopen van mij. Kijk hier. Hulle verkoop nou al kinders. Hulle soek nou al kinders om te koop. Wacht, laat ik die nummer vat. Middag, Tannie. As jy nie iets om te eet nie. Is niks om te eten. Maar ik heb een wei voor ons gekregen. Wat wil jy nou, Tannie? Voor ons om te eten. Die sien dan is niks zo. Ons moet iets in ons maag te krijgen. Ons altijd die met razende magietjes. Kijk hier, die man hè. Hulle koop kinders omtrent jouw ouderdom. Dat is nou al een manier. Maar ik raad niet bij die man blij nie. Nee, Tannie, nee. Dank net dat alles lekker geld. Nee, Tannie. Wat dan niet, Tannie? Ik heb jou gezorgd, ik heb jou guns gedaan, jouw malen heeft jou mishandeld, jouw pa is een misdadiger. Zo doe je die één guns voor mij. Tannie wil mij verkopen, hoe kan ik wel ja Als je verkoopt, als een guns wat je moet doen voor je huis. Ik vraag jou mooi. Tannie, ik denk het is een goede idee. Hoe kan je wel zeggen dat je een goede idee hebt? Je moet denken aan jouw macht. Hoe gaat het ons maken? Dat is nou al optie. En er nog klaar voor die mannen boodschap presteren in voor gezien. Nee. Jij moet niet waarin jij gaat niet daar naar om toe. Je gaat lekker sociaals en dan ga je misschien ietsje drank en zo aan te zijn. Later gaat hij weer voor huis toe brengen. Is die man gezond? Hij is gezond, is een welgestelde man. Alsjeblieft, mijn kindje, doe het voor jou en doe het voor mij. Doe het voor die huis. Niemand gaat daarvan weten. Het is net die één keer. Ik is aan bang, Tannie, nee man. Moet niet bang wezen. Als een ordentelijke man. Hij wil niet maar zeker maar draaien. Moet niet zo lijken als je snaakse ding wat je gaat doen. Als net voor iets voor die pijn, zoals voor die aan. Alsjeblieft. Doe het voor jouw Tannie. Jouw Tannie is single mooi. Ik is mooi groot. Netjes aan getrekt. Kijk wat ik jouw Tannie alles wil gaan doen. Doe jij net die één dingetje voor Tannie. Zeg, zeker maar Tannie. Hoe moet ik nou maar? Hij gaat jou op je hoek krijgen. Hij gaat jou niet door op je hoek. Je betaalt lekker 15.000 rand. Ja. Hij is groot gejaagd. Denk je, wat kan je niet maken met hij 15 niet? Dat is zo nog eens. Ons kan pas lekker iets doen. Kom maar aan. Middag. Hallo. Waar doe jij zo weer? Ik was die en ik gelle als net zo niet moeilijk voor jou. Hoe dan zo? Kijk je echt te lijn niet. Moeder. Oh, hij op een jong meisje kan nog slechts. Hij betaalt 15.000. Het klinkt toch goed om waar te wezen. 15.000. Het klinkt toch goed om waar te wezen. Hij ziet Nou, waarom gaan wij die goed aan? Ik heb gezien op Facebook. Ik maar dit laag, mensen zo goed die weten die is daar. Nee, maar ik ken hem. Ik ken hem als het zit ook. Ik heb nog jaar gaan met die man zitten. En gaan we nu eerst lekker willen drinking kopen en zo. Gaan, nou heb ik jelle, je gaat toch niks aan niet. Misschien moet ik nog maar gaan. Gaan. Nou, mensen is bang dat je niet kan. Ik is wel heel bang. Zij willen trots in jullie zakken gaan. Was het nou echt geweest? Ja, zo ook gepleed bij 15.000. Echt Ga nog maar coach mee. We gaan maar. We gaan nog wat Lang zitten. net daar willen luisteren. Als nou te weer, hij gaat nou komen, ik ga zitten weer. Dan aan zo'n goede deel. Boos, Yo, wil ik er waar mee te kunnen? nee man, kun je die achter die pad zien ze? Als mensen wat willen varen man. Daar bouw ik me van als je daar aan de lijn. Kijk ja, als een van hulle zien ze, zij weer klaar zien ze. Hij ik het Hij dan, wil wat boos aan contact is. ik het dan klaar gelinkt zien ze. Alweer, Zo zijn we net die pakjes gaan halen zien ze. sorry. Hoi, wat staan ze in maat zien man? Oh, boos, hij Hoi, hoe zo lang pakje man, maat man. dan moet maar ook vast. Hoe eruit was er rustig. Wil ook wel big boss me gestuurd voor die petfiets. Die zo, kom hier. Hij is kunnen zijn zo bang, zo sta.
Nee man, alles is alright. Alles maar zo. Jongens, lekker meisjes die, joh. Jelle gaan samen Lekker in meisjes die. Wow. Jelle gaat nu samen in hom. En hij gaat jullie weer teruggebracht door die. Jelle Zal weet spijt maar tussen waar dames, dat zal spijt tussen net Als- 4, 5. Praten. 4 van je laag. Oké, bro, maar dat is waar. Kom eens terug. Smaats, Ik ga naar boven sturen als ik je reply en ik weet niet, iets is fout. Smaats. Alsjeblieft. waren niks uit van deze. Zuster, ik was op een gebouw. Als ik snel account. Ik weet toch, ik kan nog maar steken. Ik ga nou mijn rekeningnummer voor hem sturen. Zo, hij heeft me nou boodschap gestuurd. Zeg hem. Oh, een maat vol. Oké. Achting eraf. Als recht. Hey Big Boss. Yo, zij lekker naar je nou. Lekker. Ja, bij je. Dat is zomaar anklam, man. Kijk, je hebt hem op dit, man. Kan om, sisters, kan om. Bawa tira kasi wala. Tapi kasta kasi kala yan match. Big Boss ang nawag da. Match. Dangan na Wait, sa wait. loot sa Loklong dang sa bilan. Vasco lang ka na dyan sa bahay. Pamaharan nila, astang nila iya dang. Dang bawa tisuka doon nila andan filo ka bawa ka Vasco Bastia. Wait. Os ka naman Praat sa yun ilan. disrespecteren. Hallo. Hij zit doen dat. Dang bayar pisuin wajay. Crazy meisje. Nou, waar gaat aan? Is rustig man. Je moet zo'n beschokken Weet jij? in recht. Big Boss is op zoek naar jou in de wajay. Zal even mijn kast op voor te rekenen. Big Boss is op kailangan te Nee, maar laat dit maar nou lopen, nou jong. Bawa tira match. Security is beter bawa skit frik. Letterlijk frik. Match neren ze wit rustig even niet. Ik moet er nog een Die brood. calls naksi. Gewoon earrings alles. Langen we ze maar op zo naar de mensen weet. Gier. Is niet rustig. Wie is ontspannen man? Wie is Hallo. rustig? Wat gaat die aan? Mensen die lijn in, hulle is vol van wat gepraat was. Hoe Hallo, lekker. kijk, ik heb geen altijd gehaald, maar ik zie jullie. Nou, Die is bij een beker boos. nou. Jij, heb ik hier uit Goostel gemaakt wordt, nou. En ik, dit ga je altijd Ik betalen. heb het al gezegd, ik wil lopen. Kom maar, ik wil Wait, lopen. Hallo, hallo. Oh, Praat dat eens is aan Big gestuurd, Bossy. man. Nee, Praat ik eens heb aan je al Big Bossy. betaald. Zo moet niet komen nog big zit die niet. Ja, maar wat is Jij goed doe niet? Wait. jij, gaat het door wie het? Hoort is er Ik een ga praat die, aan hè. Big Bossy. Kijk. Ik Weet gun je? jullie twee vanavond, man. Jullie al twee is mijne. In de klaar zo. Hoi. Nee, was je op brand van die... Wait. Je doet het. Smaakskamer toe. Nog klom dan. Ik lekker klomp gejaald. Ja, ze gaan mij huis uit zo. Kom aan. Ja, maar dat. Goedemiddag. Wat is er voor jou vandaag laten gebracht? Kom, kan je een beetje mee kunnen? Hoe kan je van mij vragen wanneer kon je kan thuis toe? Zij doen maar eens en ja, en je dan ook zal je bij mij wil ko vragen van jou kan wanneer ko zij is doen. Zij doen na je dan zo zij kom maandag dan zeg je aan. Zij is niks gewaren ook om een echo hawari. Hoe is het je? Waarin niet je kant maar zijn andere gaan dat ik kan bij elkaar blijven. Waar jij ora? Ik waarom ik kan het mijn kant ja? Nou, aan jou kan gaan zoeken. Moet je ook niet bij mij ko zoeken. Van zij maar zij stapt ons naar eigen twee voeten uit. Ik loop je met een foto maar je uit de drani. In die boodschap wat ze me sturen? Wat ze boodschap? Want dat dan niet doen wonderlijke goed die mena. Wat ze wonderlijke goed het gezegd wat de wonderlijke goed. Voor mij kom dat ik mijn kan gaan krijgen. Wacht maar, moet ik Wat zeg, wacht, kom. Ik kan dat. Ik heb die kanners verkopen en ik was niks in huis om te eten. Wat de kanners? Mijn kan blij moet je bij jou. Je kunt er net zo mee. Bij alles gaat ook niks aan. Moet ik die man gekregen op Facebook. Moet ik voor die man gezegd. Ik heb twee meisjeskanners om te verkopen. Voor gejaagd, dus stuur ik mij 15.000 rand. Oh, zij maakt mijn kant een prostitutie zo. Ik heb mijn kan die gelost, zij verkoopt mijn kan. Ik is jammer. Ik heb maar net iets voor die pot gezocht om te eten. Ja maar ze, dat is mijn kan gaan krijgen. Waar gaat hij man? Ja, ik weet het Oeh, dit is een nummer zo. Hallo? Waar is die kinders? Waar is jullie?
Okay, ik ga nou tot daar komen. Ik zoek ik kinders. Okay, ik ga tellen nou komen. Ik kan ook niet hoe je straat kan oorzaak op de Jy rest. waar nie waar nie, kom. My kind. Oh, my kind. Sorry. Los my, wil jy by my. Wat het ek gedoen? My kind! Ah!